Well, there's nothing groovy about my kind of neighborhood. De mensen zijn er bot, selfish, and nobody cares. Nou, het is niet dat het mij wat kan schelen. Ik zou liever ergens anders wonen. But I don't make that kind of money to rent me some fine, classy apartment downtown. Dus nu ben ik hier beland. No, there's nothing groovy about my kind of neighborhood. Nou, waar ik woon, dat is de Red Light District van de stad. Maar het is er allemaal zo dood, dood gewoon. Man, it doesn't even give me the blues. En als ik naar die Amerikaanse songs luister over prostituees, winos and other street scum. You know these scenes where things are rough and wild. Waar er een gevoel van verbondenheid heerst. No, there's nothing groovy about my kind of neighborhood. En de radio kraakt en het is midden in de nacht. Billie Holiday en ze zingt zo fijn, zo mellow. Ik verdrink in een melancholie. Ze schildert mijn wereld blauw. Of ken je dat boek van Jack Kerouac, On the Road? Cell Paradise gaat stoppen in San Francisco, Central Avenue, and it's a hot night. En er stapt een kroeg binnen, en daar staat een jukebox. And it's blasting nothing but jump and jive, bebop, and blues. En in de hoek staat een hipster, snapping his finger to the tune and hitting the jive right on the spot. And Sally is sneaking through the alley and Sam the man is honking his horn. En een plaat draait op de grammofoon. Charlie Parker, he's swinging that thing so sweet and low. I'll cover the waterfront, body and soul. And Charlie's painting my world all blue. Ah, en ik woon ook in een hoerenbuurt. In Woenselwest, in Eindhoven. Maar dat het daar nou zindert en bruist. Er is niet groovies te beleven. Het is zo'n nietszeggende wijk waar ze de Turken, Marokkanen en ongeschoolde werklozen bij elkaar hebben gestopt en het heet probleemcumulatiegebied. Het is zo'n wijk waar alle mannen last schijnen te hebben van te veel speeksel. Nou, wij hebben ook een café. Café Barguus. En daar staat ook een jukebox met Jantje Koopmans, Pietje Veermans. En op de hoek cafetaria de Edison. Hey Jos, gooit je paardig frikandel, hè? Hey hoor, Ricky Gaggy hier van de Witte Witte Nieuw. Startte al drie dagen de Witte Witte Nieuw. En had ik gezeten van de Ricky Gaggy van Kellingen-Hadden niet, jongen. Jongen, als ik nou zeg dat ik je de waarheid sta te vertellen, waarom zou ik het allemaal liegen? Dan moet jij mij eens vertellen. Nou, weet je wat ik mooi vind? Wat ik nou mooi vind, is als je zo, als je zo wat gezopen hebt, zeg maar. En dat je dan met een paar mannen over de straat loopt zo. En dat je dan een fietser van zijn fiets aftrekt. En dan helemaal totaal in elkaar stampen. Dat vind ik mooi. Mooi werk. Ja. Pilsje erbij. Ja, dat is mooi. Ja, dat moet eigenlijk niet over lullen, weet niet. Maar ja, ik heb nou wat gezopen, dan ga je toch lullen. Zal het altijd zien. Zal het altijd zien. Ja, kan ik er niks aan doen. Aan mijn schuld van die kut buitenlanders, man. De hele dag zo aan me vreten. Aan me van mijn uitkering. Maar ja, weet je wat ik nou het ergste vind? Het ergste vind ik dat er nooit meer eens plaats is voor tedere gevoelens. Daar ben ik doodzom. Hé, maar ik naai wel eens uit. En dan kroop ik nog eens op mijn wief.
Dan laten we die dikke stang nog een keer bibberen. En dan vat ik nog een pilsje, is mooi geweest voor vandaag. Hey, houdoe, hè. En ik zit in een film en kijk naar het witte doek. Roberto Benigni en Roberto says, hey friends, don't forget to ride that. Ice cream, you scream, we all want ice cream. It's painting my world zwart-wit. And won't you sprinkle a little pink in my eyes, zwart-wit. En ik schilder mijn wereld blauw en woont zo west, woont zo west. Hey man, if you wanna get down, you gotta come to woont zo, woont zo west. Yeah, yeah, get down in woont zo, woont zo west. Hey Jos, gooi de vermaardige frikandel in.